Hallo, hier Link 2155 en welkom terug bij de aflevering van Farming Simulator 2019. Zoals je kunt zien, we zijn lekker binnen, we hebben even lekker geslapen. Maar ja, we kunnen geen 24 uur aan de slag zijn, dat lukt niet als boer zijnde. Oh, even een stukje rennen. Zoals je kunt zien, de lucht is weer mooi blauw. En onze... Je kunt ook echt zien, als je heel goed kijkt overigens, zie je gewoon dat de lucht ook langzaam, de wolken echt langzaam overtrekken. Dat is wel cool. Maar goed, ja, onze personage is weer goed wakker. Hij heeft er helemaal veel zin in weer. Ik denk niet dat het een hele lange aflevering wordt, maar wij gaan apparaten huren. En eventueel, als het moet, nog kopen. Gaan wij spulletjes huren en kopen? Ja, dat gaan wij doen. Nou. Hoe gaan we dat doen? Wij hebben gisteren al even een kleine berekening gedaan van hoe we dat gingen doen. Nou, dat is niet zo heel erg moeilijk. We gaan gewoon naar afdeling kopen. Voertuigen. Nou, we willen natuurlijk eerst even een voertuig hebben die ons... Die ons kan helpen. Nou, we kunnen dus voor een kleine tractor gaan, we kunnen voor grote tractoren gaan, we kunnen voor een oogstmachine gaan. Nou, dat gaan we dus niet doen. We gaan eerst even naar deze. We hebben dus hier een case. Geen case hond. Nou, we kunnen ook nog deze doen, maar als je dus wil huren, dan ga je dus naar gewoon even naar configureren. Er staan allerlei bedragen bij. Zoals je kunt zien, initiële huurkosten 5202. Beginnen we niet aan. We zijn nog. We willen ook dingen voor onszelf hebben. Dus we gaan gewoon even. Natuurlijk klein beginnen. Maar ik ga niet met de Fiat. Dat pakken ding daar. Ding harder dan 25 km per uur. Kun je hier ook zo zien. Nou, het duurt een eeuwigheid voordat ik hier aan de overkant ben. Dus ik heb besloten. We gaan voor Veltra. Gaan 40 km per uur, vind ik hard zat. Of Valtra, geef een beetje naam. Nou, dan kun je dus met twee keer klikken, kom je dus hierop uit. Nou, dan is de initiële huurkosten 3345 euro. Is redelijk wat. Maar, dat werk je er wel uit. Dat is geen probleem. Nou, we willen hem dus eigenlijk een beetje voor onszelf hebben. Dus we gaan hem eventjes lekker kleuren natuurlijk. Huppakee. Kost hij ietsjes meer, maakt niet uit. Nou, dan kun je ook nog even voor de bandjes kiezen. Dan kun je ook nog, de Tellenborg. Nou, dan kom je dus wel aardig een leuk bedragje uit. Nou, even een beetje het overdreven natuurlijk. Nou, kunnen deze leuke, de Tellenborg, Nokia. Kunnen we de standaard, de wielgewichten. Wat zijn die wielgewichten? Oh, dat zijn die kleren dingen natuurlijk. Smalle dubbelwielen, dat willen we niet. Heel smal helemaal niet, vind ik geen gezicht. Brede banden, plus gewicht. De gewicht zit eraan. Nou, hebben wij dat echt nog nodig? Nee, dan eigenlijk nog niet. Dus we gaan gewoon eigenlijk naar de standaardversie. Dat houden we nog even aan. We kunnen waarschijnlijk in de toekomst nog wel verbeteren. Dus we gaan hem niet kopen. Blijven we vanaf. Kun je met de muis en anders op je enterknopje drukken, kun je hem kopen. Dus we gaan deze gaan we dus huren. Nou, wil je dit huren voor 3473 euro? Ja, dat willen wij. Je kunt het gehuurde voertuig ophalen bij de winkel. We zijn nog niet klaar. Goed, we hebben dus nu een voertuig waar wij mee aan de slag kunnen. Dat is eigenlijk dit. Oh ja, dat is de merkafdeling. Nou, om dingen te kunnen vervoeren hebben we dus ook een aanhanger nodig. Hebben wij een aanhanger nodig? Ja, we hebben een aanhanger nodig. Dan kunnen we zeggen, we gaan dus voor deze. Maar we kunnen ook andere merken uitzoeken dat we denken van, oh, dat lijkt ons ook wel wat. Nou, dan kun je dus voor een vrij klein modelletje kiezen. Dat kan. Je kunt hem alleen niet kleuren, dat vind ik wel een beetje, jammer. Dan neem je gewoon een klein karretje. En hoe hoger je wil hebben, je kunt hem dus drie hoog kun je hem uiteindelijk doen. Dat is best leuk. En dan heb je voor, even kijken, wat staat daar?
12.000 liter. Heb jij een leuk karretje? Voor weinig geld kun je hem dus kopen. Je kunt hem verkopen voor 12.000 euro. Heb jij best een leuk karretje? Nou, je kunt nog even verder kijken. We kunnen natuurlijk ook voor deze gaan. Nou, deze kun je dus kleuren naar eigen smaak. Nou, wil je een blauw hebben? Maak een blauw. Ontwerpkleur. Zeltje, velgkleur. Nou, die kun je dan misschien eventueel zwart maken. Al moet ik wel zeggen, de kleuren van die karretjes zijn wel in verschrikkelijk weinig kleuren. Maar dit kun je dus doen. Mocht je dat leuk vinden. Nou, de ontwerpkleur voor het deksel, dan kun je ook nog een keer kiezen. Of we maken hem gewoon helemaal blauw. Nou, we maken hem groen, blauwe kar. Zijn er weinig of mooie zwarte velletjes, pas goed bij de trekker. Zeg ik. Maar dan heb jij een wagentje die dus 10.750 liter kan leveren. Nou, vinden wij dat voordelig? Nou, dan gaan we even kijken. Deze kunnen wij dus. Deze is 12.000 liter. Nou, deze is eigenlijk nog gewoon vele malen voordeliger. Deze is handiger. Kost je minder? Ook in de huurbasis, dus ook minder. Maar dan heb je er ook wat aan. Even kijken, zegt dat goed? Ja, nou, deze kun je dan eventueel kopen. Hé, 10.750 liter. Hé, ook een leuk karretje. Dus, ja, waar gaan we voor? We gaan gewoon lekker voor deze. Oh, yep. Nou, deze kost dan 12.000. 12.000 roepies. Ik ben even aan het twijfelen. Wat heb jij? Dit is 14.000. Nou, we zijn al eigenlijk vrij klein, hè? De lizard, de tellerbol. Oh, dat is de tellerbol. Oh, dat is het dubbele. Daar zijn de bandjes. En 14.900. Nee, nou, deze gaan we zeker niet doen. Nou, maar deze nog. Dat is 21.000 liter. Nou, dat kost je ook in de maandbasis ook wel aardig wat. Dus wij gaan gewoon lekker met de standaardversie beginnen. 8.000, 10.000, 12.000. Dus we beginnen gewoon met deze. Gaan we verder niks meer aan doen. Wil ik deze kopen? Ja, deze vind ik. Deze kunnen we wel hebben. Dus deze gaan we eventjes kopen. Dan hebben we in ieder geval een wagentje standaard voor onszelf. Deze kun je aankopen, ophalen bij de winkel. Nou, hartstikke mooi zeg ik. Met deze wagens kun je dus alles wat vervoerd moet worden, kun je gewoon mee vervoeren. Goed. Nou, ik heb nog last van suikerbieten. Dat veldje is al aardig, maar zo te zeggen. Deze zijn nog best wel prijzen, dus deze gaan we gewoon lekker huren. Gaan we helemaal niet over nadenken. Willen we hem huren? Ja, deze gaan we huren. Kunnen we ook ophalen bij de winkel. We moeten alles ophalen bij de winkel. Nu hebben wij een probleem, want wij moeten deze suikerbietentechnologie hebben. Wat erin is, wat in de grond zit, moet er natuurlijk ook weer uit. Dus gaan we ook even een suikerbietje ophalen. Huppakee. Nou, kost je wel, is wel vrij prijzig. 4.998 euro. Moeten we maar even wat harder werken. Maar we gaan hem gewoon huren, want ik heb het nodig. Weet u dat zeker? Ja. Goed, nou, die hebben we ook weer gehuurd. Arme centjes. Oh, ik voel mijn portemonnee al keihard knijpen hier. Goed. We hebben dus ook een ploeg nodig. We hebben de grond moet natuurlijk ook weer klaargestoomd worden voor opnieuw te zaaien. Nou, hoppakee. Deze zijn eigenlijk de meest goedkopere versies die je kunt krijgen. Ja, dus kunnen we voor de volgende zaaiing kunnen we hem klaarmaken. Nou, je kunt dus een hele kleine versie kiezen. Ben je even wat langer bezig. Huurprijs is niet zo heel erg vervelend. Maar we kunnen ook deze nemen. Ziet je iets hoger, pak je hem iets groter uit. Maar dan heb je ook wat... iets minder langer werk. Maar goed, hey, wij zijn nog steeds bezig met groeien. Dus we nemen, even kijken, nemen we deze op huurbasis of zou ik hem op koopbasis nemen? Doe maar huurbasis. Want we hebben elkaar. Nee, ploegen moeten we nog wel vrij vaak doen, hè? Nee, we gaan, weet je wel, we kopen deze ook gewoon gezellig op. Hoppakee, gewoon doen. Moeten we maar iets harder werken. Eens even kijken. Nou, we hebben ook merrie gaan last van gras.
Dat is ook weer zo'n. Wat is een. Oh, zeker Rieten Hall. Nou, deze hebben we dus ook nog nodig. De Maya. Waarom moet jij een Maya? Nou, ik heb last van gras. En nog niet zo'n klein beetje ook. Dus, we gaan deze gaan we dus ook huren. Goed. Nou, nemen we deze. Nemen we ook. Zo kun je dus spullen huren. Als je dat dus gedaan hebt. Nou goed, we hebben er natuurlijk ook ergens een. Deze gaan we, gaan we later nog een keer doen. Hebben we ooit nog even niet zo direct zo veel last van. We hebben een silo. Hebben we. Even kijken, wat hebben we? Een silo. Dan kun je graan en andere gewassen kun je dus in opslaan. Ook suikerbieten trouwens. Ik ben even de logo van de suikerbieten kwijt. Is dat zo? Ja, daar ben ik wel. Even kijken hoor. Komen we zelf wel achter. Maar we maken ons niet door. Oh, die wil ik wel hebben. Die wil ik gewoon kopen. Die ga ik gewoon kopen. Wacht even hoor. Jongens. Maar kunnen we dat kring ook weer krijgen? Ik heb hem gezien. Heb je hem gezien? Ja, ik heb hem gezien. De schoonmaker. Gewicht dollies. Wil dat? Venustrap, kettingzaag. Oh, mijn jongens. Dat hebben we de gekke dingen ook weer gezien. Maar dat was jij niet, hè? Nee. Daar hebben we niks aan. Waar heb ik jou toch tussen gezien? De hoge drukspuit. Nee, is er ook niet meer onder die diverse gewichten. Dolly zo niet. Oh jongens, dat is nou heel erg fout. Of zat je hier ergens bij? Nee, hier zit je. Nou, dus auto's. Dierenverblijf, Sirius, decoratie. Nee, decoratie helemaal niks aan. Schuur ook niet, boerderij ook niet. Divers. Ah! Onder de diversen. Gevonden. Nou, deze kost je dan wel 4500. Gaan we gewoon voor. Hup. Die gaan wij gewoon kopen. Maar met geen pepernoot uit wat het maar kost. Als het goed is, moeten we kunnen draaien. Ja, dat wilt wel. Alleen de beeld ben ik nog niet helemaal overtuigd van. We zetten hem hier neer. Hoppakee. Maar ja, we hebben nou eigen spulletjes. En dan moeten we natuurlijk ook eventjes gewassen hebben. Goed. We hebben dus dingetjes gekocht. Die gaan wij dus nu ophalen. Wanneer? Voorbij hadden we daar een trekker staan. Ja. Nou, kijk eens. Mooi trekkertje toch? Helemaal van mezelf. Even kijken. Andere achteruit, Link. Dat is dus ons trekker. Ja, een beetje kaal uit eigenlijk van binnen. Uit de modder uit, dus. Gaat ook gewoon alles uit. Behalve de rij, hoor, ik heb er aan. Nou, hij heeft niet echt heel veel bijzonders eigenlijk. Nou, dat je kan zeggen van wauw. Maar goed, hij werkt. Toch? Dat wil ik je nog wel laten zien. Naar de voetenwerk van deze kleine man. Ik ga hem even inzoomen. Als ik op het gaspedaaltje druk, gaat hij ook gas geven. Jeep. Druk op de rem. Precies hetzelfde. Nou, hij beweegt ook natuurlijk. Hartstikke leuk, dat vind je. Nou, dan gaan we nou rijden.
Nou, we hebben nog een ander kleine gekke rijtje. Als het goed is zit er een veerstoel in. Je ziet hem nou ook gewoon even wegen. Hop, zie. Het leeft gewoon meer. In deze game. Dan ben ik eigenlijk ook een beetje overgestapt naar 18. Maar 17 gaan we natuurlijk ook nog tonen. Goed. Gelukkig is de garage niet zo ver weg, dus we zijn lekker op tijd thuis. Deze kun je zolang wat je zelf wilt natuurlijk. Dat is ook wel weer een punt. We gaan even uitstappen. Dit karretje zetten wij niet hier neer, want anders sta ik mijn wasstraatje in de weg. Zo. Nou, gaan we dat andere zooi hem ophalen. Dat is wel nadelig. Het wordt niet zoals in 2017 gewoon lekker voor je deurtje neergezet. Ah, ik zie ook. Het beweegt allemaal net even wat leuker. Alleen zou het ook wel leuk geweest zijn als ze die spiegels ook af konden stellen. Naar eigen zin. Maar ja, goed. We kunnen niet alles hebben. Oh, deze moet ook aan de achterkant. Verrassing. Ja, eigenlijk wel. Ik moet ook zeggen, ik heb eigenlijk nog nooit suikerbieten geoogst. Nou, die functioneert dus ook.
Dat is een wat stuggere jongen. Nou weet ik het trouwens eigenlijk niet hoe dat gaat trouwens hoor, dat uitzetten. Ik kan daar nog eens eventjes naar kijken natuurlijk. We hebben deze trekker, we hebben deze model. Landschap architectuur. Garage. Ah ja. Ja nou, dit is dan verkopen. Oké, goed. Ik ben erachter. Als je dus voertuigen hebt, dan ga je gewoon dus naar je winkel. Op toetsenbord is het de P. Dan ga je dus naar garage. Hier heb je dus al je artikelen staan die jij dus nu in bezit hebt. Je landhuis, die jij in bezit. Dit zijn de gekochte artikelen die je dus nou hebt. De krasje, de hoge drukspuiten, de gezonmaaien en het karretje waar je wil gebruiken. Je hebt dus nou ook de afdeling gehuurde artikelen. Nou, dan ga je, als je dus denkt van, nou, ik wil die pick-up, die wil ik niet meer hebben. Ik heb nou mijn trekker, dus ik heb aan de pick-up en die heb ik dus niks meer. Dus dan kun je de pick-up kun je dus wegdoen. Dan ga je dus gewoon naar pick-up. Dan staat er ook terugbrengen. Wilt u dat? Ja, nee. Ik doe het vandaag voor nee. Als je denkt van, nou, deze is dus vrij prijzig. Deze is vrij prijzig in de waarde. Als je denkt van, nou, ik heb maar één keer nodig. Ga je hem gewoon één keer halen. Klaar. Dus stuur hem daarna maar weer terug. Maar wij zijn dus wat meer van plan om iets met suikerbieten te gaan doen. Dus dat is dus ook weer een voordeel. Dus we gaan dus even de discobine. Gaan we dus nou nog eventjes ophalen. En dan, als het goed is, hebben wij dus aan alles bij ons. Nou, als het goed is, is dit Als het goed is, kunnen we hier dus de grond mee ontploegen voor de volgende zaaiing. Nou, wij zijn al langer nog niet aan zaaien toe. Dat apparaatje hebben we nog niet, dus we moeten wat geld nog even naar binnen vissen. Goed, nog één onderdeel en dan zijn we klaar. Ik ga er best wel een stuk uitzoomen. Wat ik wil zeggen, trouwens, het water is ook wel heel erg mooi gemaakt.
Die zijn we natuurlijk wel weer vergeten. Even kijken, had die al voorspeld? Nee, volgens mij niet. Hop, even hierheen. Grasmaaien. Maaien. Ah nee, de maaien hebben we. Ja nee, dat is dit gekke ding. Klik hem eens even, man. Ik weet niet of de grasmaaier het al doet. Dat weet ik niet. Dan gaan we even gewoon uitproberen. Hoppakee. Grasmaaier. Jij bent grasmaaier. Hallo grasmaaier. Uitvouwen. Serieus. We gaan even een klein stukje proberen met de grasmaaier. Ik heb echt geen flauw idee hoe dat ding werkt eigenlijk. Dingen slingeren er gewoon achteraan. Wat een dom ding. Dat een grasmaaier was, maar ja. Oh zo. Oh, dat is wel heel erg lastig. Ja, nou zie ik. Dan maait hij wel leuk. Dat is allemaal wel leuk en aardig. Oh, mijn eigen land, maar niet uit. Kijken we niet zo naar aan. Paltje? Dat is dus een grasmaaier. Kut ding. Ja. Hey. Oefening wat kunst als boer, zeg ik. Zo, die kan nou gekoppeld worden. Die kan uit. Nou. En onze. Plezier en vertier wil weer eventjes gehad. Nou, alles werkt, eigenlijk werkt alles gewoon. Ik ga gewoon met dit soort, ik ga gewoon aan de slag. Zonder enkel probleem. Dat is ook wel weer wat. Nee. Maar goed, nou heb ik dus één dingetje over het hoofd weer gezien. Want het gras zou dus op een of andere manier ook weer opgeruimd moeten worden. Dus, ja. Nou, dan gaan we volgende keer maar even. Dit is. Mais, mijn gras. Ja, ja. Dat is wel een leuk ding dan. Dan moeten we alleen nog even iets hebben waar het gras mee opgezabeld mee kan worden. Dus er zou hier vast wel ergens eentje tussen zitten die denkt van, nou, dat wil ik wel doen. Volladen, steekladen, maai-aanhangers. Nou, dan kun je die hele grote maaimachine van die hele grote ding kunnen. Oh, kijk, we hebben hier nog wat.
Bosbouwmachine, landwagen, schudders, baaltechnologie. Baaltechnologie. Baalpers wikkelt stro, gras en hooi in handige balen. Hey, kijk, daar kom je nu pas mee aanzetten. Balenpers wikkelt stro, gras, hooi in handige balen. Nou ja, dat komen. Dat hadden wij al dus ook wel begrepen. Wat in de wereld is dit alweer aan? Een balen verzamelen. Maak, maak het verzamelen van balen gemakkelijk. Ja. Een baal aanhanger wordt gebruikt om balen met te vervoeren. Ja, wel. Goed, nou. Dat apparaat zou dus eventjes moeten wachten. Want we gaan voorlopig nog even gras maaien. Gaan we eerst maar eens even een stukje proeven. Maar wij kunnen in ieder geval... Ons stukje grond kunnen we dus nou eindelijk eens gaan aanpakken. Goed, ik hoop dat ik jullie weer voorzien heb van het stukje informatie over, over het huren. En ook over het stukje van kopen heb kunnen leren. Zo ja, dan is weer de vriendelijke vraag voor jullie. Weer voor een like, een eventueel leuk berichtje, 100% antwoord. Het filmpje eventueel delen met vrienden, familie, kennissen enzovoort enzovoort. En als je nog even geduld hebt, nog even de laatste paar seconden, kom mijn logo in beeld. En dan kun je dus abonneren op mijn kanaal, mocht je dat leuk vinden. En ja, wil je meer van Farming Simulator 2019 zien, dan zou ik zekerheid zeggen. Vergeet dan niet op het belletje te drukken en de notificatie van wat je wil zien. Als je alles wil zien, ik maak meerdere filmpjes en dan kun je dus. Hoef je dus geen filmpje meer daarvan mee te missen. Goed, link 2155 graden afsluiten en tot de volgende keer in de volgende aflevering van Farming Simulator 2019.